General Marketing and Sales Solutions NV, GMSS, heeft de afgelopen week voor de vierde keer het Nationaal Marketingcongres, een event speciaal voor Surinaamse marketingmedewerkers, georganiseerd. Sprekers van top Surinaamse bedrijven zoals Telesur en Fernandes hebben inleidingen gehouden over actuele en relevante onderwerpen op het gebied van marketing. Het programma omvatte ook een masterclass en het Marketing Information Event, MIE. GMSS-directeur Marcel van der Lisle, die te gast was in Panorama, zegt dat na het marketingcongres de bezoekers weer volledig op de hoogte zijn van de laatste ontwikkelingen. Twee van de belangrijkste dingen die we gaan behandelen, dat is de customer journey en brand design. In het kort, customer journey, dat is eigenlijk de reis die je als consument aflegt om tot die koop te komen of tot die herhalingsaankoop. Vaak genoeg denken we dat het klantvriendelijkheid alleen is. Het is heel belangrijk, klantvriendelijkheid, maar niet het belangrijkste. Je moet kijken welke stappen de consument neemt om ervoor te zorgen dat hij het product bij je koopt. En voor elke stap die je onderneemt eigenlijk, kan je daarop een strategie bedenken. Bijvoorbeeld, we zeggen van de persoon heeft een tv nodig. Ja. Ja? Maar ook voor je after-sales service kan je een strategie bedenken dat de persoon zegt van hey, nee, ik kom terug bij je. En dat gebeurt nog een beetje te weinig. We denken van hey, ik koop dat product en we zijn klaar met de klant. Nee, als marketeer moet je weten dat eigenlijk de hele customer experience, die klantbeleving gewoon goed is. En hoe kan je dat ook doen? Door ervoor te zorgen door je herkenbaarheid. En dat is dat stukje van brand design. Merkenstrategie. Je kan een merk maken, maar je moet ook een visie daar hebben. Je moet een merkvisie hebben, je moet een merkmission hebben, je moet een merkwaarde hebben. You have to add value to your product. Brian van Leeuwarden, marketingmanager bij Fernandes Bakkerij en een van de oprichters van het Surinaams Instituut voor Marketeers, SIM. Hij sprak in het ATV Actualiteiten programma Panorama in verband met het Nationaal Marketingcongres.